Begint 2026 vaart is een nagelnaaie sneltjes tussen Holwert en het Ameland. De bouw van het schip mag nog beginnen, maar NextGen Shipyards en Wagenborg Passagiersdiensten hebben het bouwcontract ondertekenen. De uitval van ons oude schip die wie vrij heeg en de vraag naar de sneltjesservers die nemen gewoon ta. Dus wij dachten, daar kan maar één ding de oplossing wezen en dat is een nieuw schip, maar meer ruimte voor passagiers. Het schip wordt op de scheepswerf in Lauwerzee ontwikkeld en opbouwd. Voor Heid en Zoon Keizer van NextGen Shipyards een prachtige lokale klus. Ja, voor ons is het natuurlijk heel mooi om dat hier te ontwikkelen. Want we zeggen altijd, de Waddenzee is onze fjattuin. Daar gebeurt het al jaren. Dus uiteindelijk zijn we gewoon met ons buren mijn van de leuke dingen gaan doen. En ja, daar worden we enthousiast van. De nieuwe snelboot kan naast 74 mensen tegelijk vervieren, is milieuvriendelijker als de oude en het schip had nog minder diepgang in de vaargeul. Wagenborg weet nog net of zij de concessie voor de watereilanden behouden, maar vinden de investering van meerdere miljoenen doorsnedig. Ja, het is gewoon wel bijzonder dat we doggen op dit moment in de concessie, nog een oorrennen de concessie aan, maar wij vinden het gewoon van dusdanig belang dat uw dienstverlening op orde blijft en op kwaliteit blijft te commanderen dat wij toch het mat gewoon. Het is gewoon simpel, het mat. Het is een one-off schip, het is net eentje die uit een serie komt, dus hij wordt speciaal voor dit doel ontwikkeld. En daarom heb ik een heel voortraject gehad met Wagenborg om te bespreken van wat zijn de verwachtingen, wat is nodig en hoe kunnen we daar extra functionaliteit in brengen. De Ezonborg waas je het wetter weer in. De schipsbouwer en Wagenborg hoop je dat de nieuwe sneltjes begint om hier echt te wetter gaat.